Ja, ik stel voor dat we beginnen de eerste hengsten in de keuringsbaan. Groep 7, de nafok van Ulbran 502, Tiemen 503. Kopmansgeluid Elim, dames en heren, doet weer een mooie muziekje achter bij binnenkomst van de eerste hengst. Alle informatie over de hengsten vindt u in de catalogus. Wordt ook weergegeven op het scherm. We gaan u zo dadelijk voorstellen aan de eerste hengst in groep nummer 7. Beoordeeld door Piet Bersma, Ellen van Gastel en Corrie Terpstra. En dames en heren, we beginnen met hengst nummer 11, nummer 11, nummer 11, de nummer 11, Piotr van de Mersken. Geboren op 3 maart 2021, vader Ulbran 502, moeder Mabel van het Pompenblad is een sterpreferente merrie van Torben 466. Hengst is gefokt en in eigendom van Age Okkema uit Siegerswoude. Nummer 11. Op het scherm de afstamming, fokwaarde, exterieur, beweging, verwantschappercentage, merriestand waar de hengst voortkomt en de stokmaat. Ulbran 502, dan Torben 466 en dan Beert 411. We zijn begonnen.
In deze tweede bezichtiging hengst nummer 13, catalogus nummer 13 in de keuringsbaan. Next stallion number 13, de eerste hengst die nummer 13, de talent suivant en de nummer 13. Rinkstal de Oergong. Geboren op 1 maart 2021, Ulbran 502 de vader. Moeder Anja stal de Oergong is een sterpreferente merrie van Jerke 434. Fokeigenaar H. Vrieswijk in Huis. Dus Ulbran 502, Jerke 434 en Sander 269 in de afstamming.
Hengst nummer 55 nu. Nummer 55 in de keuringsbaan, nummer 55, 55, 55, Pim R.S. 7 juli 2021 geboren, laat in dat jaar dus. Ook van de Ulbran 502, Oude Merrie Ulkje A.S. Kroonsport preferent prestatie, dochter van Velle 422. De fokker R. Bos in de Bolzwart en de eigenaar J. Kleinstra uit Groningen. Ulbran 502, dan Velle 422 en dan Jurjen 303.
U ziet, dames en heren, de presentatie in de tweede museumring gaat in alle rust. Lekker zitten op de tribune of op de loges. Genieten van de jonge jaargang hengsten. In dit geval voor de keuringcommissie opgesteld hengst nummer 16. U ziet ook alle gegevens weer op het scherm. Nummer 16, die nummer zegt zijnde nummer 6, Robijn van de Oosterijn. Geboren op 22 april 2021. Vader eveneens de Reinder zoon Ulbran 502. Moeder Brecht is een stermerrie van Hessel 480. Fokker-eigenaar T.E. Langhout Bos. Dus Ulbran 502 gecombineerd met Hessel 480 en Challe 454. Prachtige beelden van onze cameramensen. Beelden op het scherm spreken voor zich. Train bound for Dover, met up with a gambler. We were both too tired to sleep, so we took turns of staring out the window at the darkness. Boredom overtook us, and he began to speak. He said, "Son, I need a light out of reading people's faces, knowing what the cards were by the way they held their eyes. So if you don't I can see you're out of bases for a taste of whiskey. I'll give you some advice." So I handed him my bottle and he drank down my last swallow. Then he bought a cigarette.
Ik moet zeggen, de trainingsstallen hebben er geweldig veel werk aan besteed de afgelopen weken. Hengsten zien er bijzonder mooi uit. Glans erop, perfectie tot in detail bij het voorbrengen van de hengsten hier in de tweede bezichtiging. En dan gaan we kijken naar hengst nummer 20, nummer 20, nummer 20, nummer 20, de nummer 20, Birk van de Mersken. Geboren op 2 mei 2021, dezelfde vader als de andere hengsten van vanmorgen, Ulbran 502, de zoon van Reinder. Moeder is Ela Sterre van de Mersken, een kroonsport triple A-merrie van Johannes 484. Fokker, eigenaar Age Okkema, Siegers Woude. Ulbran 502, dan Johannes 484 en daarachter Torben 466.
Bezichtiging nummer 2 van hengst nummer 30. Nummer 30, nummer 30, nummer 30, de nummer 30. Okke van een Elsmos, geboren op 28 april 2020, wordt dus 4 jaar. Tiemen 503 is de vader en dat is een zoon van Tjanne 454. Moeder is Wopke van het Geerland, een sterpreferente prestatiemerrie van Riemke 321, gefokt bij RGA ten Tije in Haaksbergen. Eigenaar van de hengst CEM Essence in Boekel en A. de Grauw in Sertogenbos. Tiemen 503, dan Riemke 321 en Oege 267.
In groep 7 zien we hengstnummer 38 opgesteld. Nummer 38. Next stallion number 38. De eerste hengst in nummer 38. L'étalon suivant, le nummer 38. Pieter L. Pieter L. is van 11 april 2021. Zijn aankomeling van Tiemen 503. Artemerrie Aukje L. Een stermerrie van Beert 411. Hengst werd gefokt bij W. Legemaat in Woudenberg. En eigenaar A. Thomassen uit Lunteren. Tiemen 503, dan Beert 411 en dan het bloed van Volkert 353.
Laatste hengst in de groep 7 is catalogus nummer 53. Nummer 53, nummer 53, Dragon Funcies 53, Ronnik Vlantje B. Hengst is geboren op 7 mei in het jaar 2021. Eveneens een zoon van Tiemen 503. Annemarie Vlantje Gantje B, een ster dubbel A, dochter van Hessel 480. De fokker J. Peters in Hogeloon, eigenaar J.H. van Manen uit Kesteren. Tiemen 503, Hessel 480 en dan Onne 376. Al waren ze de hengsten in de tweede bezichtiging ingedeeld in de 7e groep. De hele collectie komt binnen. Spannende momenten gaan weer aanbreken voor fokkers, eigenaren. Welke hengsten gaan richting de voorrijdagen. We hebben nog even nagekeken. Gisteren had ik op papier staan dat de eerste voorrijdag 1 juni was, maar het blijkt 14 juni te zijn. Genieten van de nafok van de hengsten Ulbrand 502 en Tiemen 503. Ze komen er weer aan. Tuurlijk onder begeleiding van mooie muziek van het team van Kopmans Geluid Elim.
Nakomelingen van twee hengsten, dames en heren. Je kunt de navolg van een bepaalde hengst mooi met elkaar vergelijken als we ze in de groep nog een keer terugzien. Kritische blik van de hengstenkeuring commissie met Corrie Terpstra, met Ellen Rastel en voorzitter Piet Bergsma. Ringmeester Harm van der Beurden gaat de paarden weer opstellen. Hengstkeuringscommissie neemt de plaats weer in. Het woord aan de voorzitter Piet Bergsma. Ja, dankjewel Matt. Ik val misschien iets in een herhaling, maar ik ga het toch weer benoemen. We gaan dit jaar wat ruimer aanwijzen. Ook hengsten die laag verwant zijn of veel doen in bloedspreiding gaan dit jaar iets makkelijker mee. Ze moeten wel correct zijn, maar we willen toch meedoen aan de bloedspreiding. En dat is ook nodig voor ons Friese ras om de gezondheid vast te houden of iets te verbeteren. Proberen, tenminste die gedachtegang zit daarachter. En we willen niet in die flessenhals blijven hangen. Dus we gaan toch met z'n allen proberen om wat meer bloedspreiding aan te brengen. Dat wil niet zeggen dat we gaan inboeten op kwaliteit, tenminste dat willen we liever niet. Maar er zal toch wel eens een paar paarden tussendoor gaan die iets minder van kwaliteit zijn. Zodat u begrijpt waar wij sommige paarden voor aanwijzen voor de voorrijdagen. Dan gaan ze toch proberen dan. Ik begin nu met nummer 11. Dat is een paard met een edel hoofd. Een lange hals die goed geplaatst is. Ook een goede schouderligging. In de rug zou je misschien ietsje sterker mogen zijn. Een paard wat makkelijk stapt en ruim goed door zijn lichaam stapt. De draf is hij opwaarts, heeft hij ook veel kracht en veel zweefmoment en een heel goed achterbeengebruik. We gaan hem proberen bij de voorrijdagen. Nummer 13 is ook een paard met een veel front, veel rastype ook. Een iets steil schouder, wel een sterke bovenlijn, goed aangesloten kruislendenpartij. Het kruis is op voldoende van lengte. Het paard is horizontaal gebouwd, heeft ook een mooi lang voorbeen. Ook een paard wat ruim stapt, heel krachtig en actief. En in draf is hij opwaarts, heeft hij ook een heel goed achterbeengebruik. Heeft daar ook veel zweefmoment bij. Ook deze gaan we proberen bij de voorrijdagen. Nummer 55 is een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft wat een lang hoofd. Heeft wel een lange hals die ook goed geplaatst is. Goede schouderligging.
Ietsje sterk in de bovenlijn, misschien ietsje strakker op de lendenpartij. Het kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Paard heeft voldoende lengte in het voorbeen, heeft een wat lang achterbeen dat hem nu eigenlijk ook een beetje plaagt. In stap zou het paard wat ruimer mogen zijn, ook wat meer activiteit in die stap kunnen hebben. In draf is hij het in goed voorbeengebruik, maar het achterbeen zou iets meer onder het lichaam moeten worden geplaatst. Wordt vandaag niet aangewezen voor de voorrijdagen. Dan hebben we nummer 16, een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft ook een lange hals die goed geplaatst is, goede schouderligging. Een sterke bovenlijn, het kruislendenpartij zou misschien ietsje sterker mogen zijn. Heeft er wel een lang kruis, wat ook ietsje afhallend is. Het paard is horizontaal gebouwd, heeft ook een lang voorbeen, ietsje sabelbenig. Maar een paard wat ook heel ruim en taktmatig stapt. In draf heeft hij een goed voorbeengebruik, moet achter iets meer te dragen komen. En mist daar ook wat houding in die draf, dus wordt niet aangewezen voor de voorrijdagen. Nummer 20 is een paard met een voldoende edelhoofd, heeft een hals die wat verticaal is, ook een goede schouderligging. In de bovenlijn is hij sterk, voldoende sterk. De lendenpartij is goed aangesloten, heeft een lang, iets hellend kruis, ook een lang voorbeen. Paard wat heel goed stapt, makkelijk door het lichaam stapt. In draf is hij heel opwaarts, heeft hij veel zweefmoment en ook een heel goed achterbeengebruik. Wordt aangewezen voor de voorrijdagen. Dan hebben we nummer 30, een paard met een voldoende edelhoofd. Heeft een voldoende lange hals, ook een schuin schouder. Heeft een iets gerekt middenstuk. Op de kruislendenpartij zal hij iets sterker mogen zijn. Heeft wel een voldoende lang kruis. Heeft ook een lang voorbeen. Het achterbeen is goed gesteld. Is voldoende droog en hard. In stap is hij voldoende ruim en ook goed aangesloten. In draf is hij opwaarts. Heeft ook een goed achterbeengebruik. Ook deze gaan we proberen bij de voorrijdagen. Nummer 38 is een paard met een voldoende edelhoofd. De hals is voldoende van lengte, iets horizontaal. Heeft een goede schouderligging. In de bovenlijn zou hij iets sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte, maar behoorlijk hellend. Het paard heeft ook een voldoende lang voorbeen. En in stap zou hij wat ruimer mogen zijn. En in draf mag hij iets meer te dragen komen. Het paard wordt niet aangewezen voor de voorrijdagen. Nummer 53, een paard met een edelhoofd. Heeft een voldoende lange hals die goed geplaatst is. Schuin schouder, ook voldoende sterk in de bovenlijn. Het paard heeft een lang kruis. Zou iets meer voorbeenlengte kunnen hebben. Het paard is ook wat sabelbenig. Het paard wat makkelijk stapt, ruim door zijn lichaam stapt. En in draf is hij opwaarts, heeft hij ook een heel goed achterbeengebruik. En legt het voorbeen goed uit. Heeft daar ook bij veel zweefmoment. Wordt ook aangewezen voor de voorrijdagen. Uitslaggroep 7 nog even samenvatten. Voor de voorrijdagen uitgenodigd nummer 11, 13, 20, 30 en 53. We gaan naar groep 8. Na de bekendmaking van groep 8 komen de hengsten die doorverwezen zijn weer terug. En worden verenigd met hun fokkers en eigenaren voor een korte huldiging. Nakomelingen nu van Alke 468 en Tiemen 503.
Eerste hengst in groep 8 vindt u in de catalogus omschreven onder nummer 289. Nummer 289. 289, 289. Opgesteld Siebe van Eastwij, geboren op 7 april 2021 als zoon van Alke 468. Alke op zijn beurt weer een zoon van Fabe 348. Moeder is Femke, vrouwtje van der Maxwell. Zijn vaderboek Mary van Uldrik 457. Fokeigenaar van deze hengst is FM Haarsma in Sumar. Dus een bloed van Alke 468 gecombineerd met Uldrik 457 en Rijert 337. Nummer 289 wordt stilgezet, hij is niet regelmatig. Dus dat kan terug naar de herkeuring en de nakeuring.
Volgende hengst in groep 8, catalogus-nummer 322. 322. 322, 322, 322. Georges Frankje. Sterhengst van 25 maart 2021. Treft hier eveneens een zoon van Alke 468. Moeder is Foekje Frankje. Dat is een stermerrie van Felle 422. Fokker-eigenaar J.G. van der Linden uit Terwispel. Alke 468, dan Felle 422 en Jacob 302.
In de keuringsbaan, tweede bezichtiging van hengstnummer 146. 146, 146, Sam van de Ketting. Geboren op 22 april in het jaar 2021, ook een zoon van Tiemen 503, de zoon van Tjanne. Modeste Eefke van het Hiem. Als een modelpreferente dubbel aanmerking van de drievoudige kampioen Norbert 444. Gefokt bij S.A. Hartsma in Goorle. Geregistreerd op naam van de broeders van Manen in Ede en A. Thomassen uit Lunteren. Tiemen 503, Norbert 444 en Oege 267.
Hengstenkeuringcommissie gaat kijken naar hengst nummer 153. Catalogus-nummer 153. 153, 153, 153. Sjoerd van de Friese Peel. Geboren op 3 juli in het jaar 2021. Vader dus Tiemen 503. Moeder is Dansje van de Friese Peel en stermerrie van Hessel 480. Fokker en eigenaar van deze hengst W. van den Berg uit Westerbeek. Tiemen 503, dan Hessel 480, dan Riepke 321.
presentatie van hengstnummer 253. 253 opgesteld. Number 253, nummer 253, le numéro 253. Sven van Wetsensbos. Geboren op 2 maart 2021, eveneens een zoon van Tiemen 503. En de merrie Lisette van Wetsenbos, een stermerrie van Michiel 442. Hengst is gefokt en in bezit van WD Sieswerda in Harlingen. Tiemen 503, dan Michiel 442 en daarachter de hengst Fabe 348.
Opgesteld hengstnummer 163. Catalogus-nummer 163. 163. Die nummer 163, 163. Peer uit de Noord. Voor op 30 april 2021. Zoon van Tiemen 503. Annemarie Bouke van Hoeve te Raamzicht. De stermerrie van Epke 474. Hengst het gefokt bij JMP van Lieshout in de Mil. En eigenaar aan Thomassen uit Lunteren. Tiemen 503, Epke 474 en Sherk 328. Take me to the matador. He will know just what it's for. He will help me with my life. He will open every door. When the buzzes and the rain, you need all the help you can. And the mariachi sing with the lonely mandolin. See those people shout out loud, give me more and give me more. And I'm thinking to myself, take me to the matador. Take me to the matador. He will fill and ease my soul. He will give me confidence when I think I lost control. He will hit me with my muse in the age of win and lose.
Dus vrijdag is de dag van de jeugd. De jonghengsten, de richting 2021 worden gepresenteerd. Dit is alweer de laatste in groep 8. Kadaligersnummer 169. 169 in die keuringsbaan. 169, 169, 169. De hengst Zwange JNH. Geboren op 15 mei 2021 als zoon van Tiemen 503. Uit de merrie Maureen Lester JNH. Een stermerrie van Reinder 452. Fokt in bezit van J. Jellema Hartema uit Heeg. Tiemen 503. Daarachter Reinder 452 en Onne 376. Dat was de navok van Alke 468 en Tiemen 503. De hele collectie komt weer binnen. Kent de procedure. De jury gaat zo één keer de groep bekijken. De laatste details worden dan nog even besproken. En dan de uitslag. Als de uitslag bekend is en de hengsten de baan hebben verlaten, dan komen de aangewezen hengsten terug. Voor een moment van de huldiging van de mensen achter die hengsten, de fokkers, eigenaren. Per hengst dan maximaal 2 fokkers, 2 eigenaren. En de kinderen die houden in verband met veiligheidsoverwegingen dit jaar buiten de keuringsbaan. Muziek van Koopmans, entree van groep nummer 8.
Spannend mensen. De uitslag van groep 8. En luister naar Piet Bersma. Ja, dankjewel. Nummer 322, een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft een voldoende lange hals die iets horizontaal is. Wat stijl in het schouder. Heeft een sterke bovenlijn, ook een lang kruis. Het paard zal correcter in de voorbeenstand mogen zijn. En ook het achterbeen zou correcter moeten zijn. Paard wat voldoende ruim stapt, maar hij neigt daarbij naar overkoten. In draf heeft hij voldoende oprichting, maar mag hij wat meer te dragen komen. Maar vanwege correctheid beenwerk kunnen we deze helaas niet meenemen. Nummer 146. Een paard met een voldoende edelhoofd zou iets meer halslengte mogen hebben. Heeft een lang schouder wat er goed in ligt. In de bovenlijn zou hij ietsje sterker mogen zijn. Heeft een lang kruis wat goed van ligging is. Het paard heeft een lang voorbeen. Het achterbeen is wat sabelbenig gesteld. In stap zou hij wat meer ruimte mogen maken en ook wat taktmatiger mogen stappen. In draf maakt hij veel houding, heeft hij een goed voorbeengebruik, maar zou hij iets meer te dragen mogen komen. Gaat niet mee naar de voorrijdagen. Nummer 153. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft een voldoende lange hals. Schouder is goed van ligging, ook goed van lengte. Heeft een sterke bovenlijn. Kruis is goed van ligging. Zou iets meer lengte in mogen hebben. Ook het voorbeen zou iets meer lengte mogen hebben. Maar een paard wat ruim stapt. En daarbij zou hij iets meer spronggebruik kunnen hebben. Maar in draf heeft hij veel oprichting en heel goed achterbeengebruik. Legt daarbij het voorbeen ook goed uit. Paard wat we aangewezen voor de voorrijdagen. Dan hebben we nummer 253. Ook een paard met veel front. Heeft een edel hoofd. Een lange hals die verticaal geplaatst is. Een goede schouderligging. Ook een voldoende sterke bovenlijn. Kruis is lang, maar ietsje hellend. Het paard is wat onderstandig. Heeft ook een licht sabelbenig achterbeen. Maar een paard wat goed ruim stapt. Goed door zijn lichaam stapt. En in draf is hij opwaarts. Heeft hij ook een goed achterbeengebruik. We nemen deze ook mee naar de voorrijdagen. Nummer 163. Ook een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, wat een lang hoofd heeft. Het zou iets meer nek kunnen hebben. Het heeft een lange hals die ietsje diep uit de borst komt. Een goede schouderligging. Is in de bovenlijn voldoende sterk. Kruis zou ietsje meer lengte mogen hebben. Het paard heeft een lang voorbeen. Wat goed gesteld is. In stap, daar zou je wat meer ruimte mogen hebben. En ook wat meer lichaamsgebruik. In draf maakt hij heel veel front. En ook een goed voorbeengebruik. Maar mist daarbij het ruggebruik. Hij drukt de rug een beetje weg. En zou meer op dat dragen mogen komen. We nemen deze ook niet mee naar de voorrijdagen. ...169 wil graag naar huis, zegt hij. Een paard met een voldoende edelhoofd. Heeft ook een lange hals die iets horizontaal is. Heeft een goede schouderligging. De rug is voldoende sterk. Kruis-lendenpartij is goed aangesloten. Kruis is wat hellend. Het zou iets meer voorbeenlengte mogen hebben. De achterbeen is goed gesteld. Zou wat harder en droger mogen zijn. In de stap mist hij daar wat in ruimte in. En zou ook wat taktmatiger mogen stappen. In draf heeft hij een goed voorbeengebruik. Maar het achterbeen zou meer naar voren moeten worden geplaatst en meer onder moeten brengen. Paard wordt ook niet aangewezen voor de voorrijdagen. En dat betekent dat 2 hengsten uit deze groep doorgaan naar de voorrijdagen. De nummers 153 en 253. Dat betekent dat nu 7 hengsten binnen gaan komen. Hengsten die vanuit groep 7 en groep 8 zijn doorverwezen naar de voorrijdagen. Zodra ze staan opgesteld, graag de fokkers-eigenaren daarbij.
Namens het bestuur, adviseurs Detlef Elling en Jan Raamakers die de linten zo dadelijk gaan aanhangen. Lintendames uiteraard daar weer bij betrokken, zien er weer super mooi uit in de Friese klederdracht. Zoals dat hoort op de KFBS Hengstenkeuring. Met bloemen in de hand en die bloemen die gaan richting de mensen achter deze 7 hengsten. Dan zitten we nu op een totaal van 32 hengsten die naar de voorrijdagen gaan. Ze komen alweer binnen. Fokkers, eigenaren, kom erbij. En dan gaan we ze nog 1 keer vermelden. Voor de voorrijdagen uitgenodigd nummer 11, Piotr van der Mersken. Van Ulbrand 502 maal Torben 466. Gefokt en in bezit van opinie Age Okkema, Siegerswoude. Provisat gaat een etappe verder. Daarnaast staat nummer 13, Rinkstal de Oergong. Ulbrand 502 maal Jerke 434. Fokker-eigenaar H. Vrieswijk in Huins. Daarnaast opgesteld nummer 20, Bjerk van de Mersken, als ik het goed zeg, van Ulbrand maal Johannes. Ook weer gefokt en in bezit van Age Okkema, Siegerswoude. 30 okken van een Elsbos van Tiemen 503 maal Riemke 321. Gefokt bij RGA Drentije in Haaksbergen. Eigenaren CEM Essens in Boekel en Ade Grauw in Sertogenbos. En de nummer 53, Ronnik Vlantje P van Tiemen 503 maal Hessel 480. Fokker J. Peters, Hogeloon. Eigenaar J.H. van Manen in Kesteren. En dan vanuit de 8e groep, tweede bezichtiging hengsten. Betaler is nummer 153. De hengst Sjoerd van de Friese Peel. Vader Tiemen 503. De moeder is van Hessel 480. Fokker-eigenaar W. van den Berg uit Westerbeek. En tot slot nummer 253. Sven van Wetsensbos. Zoon van Tiemen 503 maal Michiel 442. Fokker-eigenaar WD Sieswerda in Harlingen. Nou, stralende gezichten in de keuringsbaan. Mooi succes, dames en heren. We begonnen allemaal met de eerste bezichtiging van zo'n 350 hengsten in Harig eind 2023. Een aantal, zo'n klein 100, werden er doorverwezen. Moest nog wel even aan wat eisen voldoen. Trouwens, dat geldt ook na deze aanwijzing. Sperma moet onderzocht worden, kan nog tot half mei.
En ze worden nog eens een keer weer veterinair bekeken. Het moet allemaal in orde zijn om richting de voorrijdagen te gaan. Maar in ieder geval, dit is alweer mooi bereikt. Fokkers, eigenaar achter deze hengsten, gefeliciteerd. Dit is uw moment. Uiteraard nog even mooie plaatjes die gemaakt worden in de piste. Hulde ook van de hengstenkeuringcommissie. Ja, en dan denk ik dat ze een eer om de rustige stap kunnen gaan beginnen. Harm van der Meulen is ringmeester in de baan. Komen ze nog een keer, dames en heren, in alle rust nog even kijken naar de kwaliteit hier in de ring. Het is toch de dag van het jong KFPS. Wie de jeugd heeft, heeft de toekomst. Dat geldt niet alleen voor de leden van het jong KFPS, maar dat geldt ook voor deze jonge hengsten. Wie weet lopen hier kampioenen van de toekomst nu aan u voorbij. Mooie muziek erachter, kwaliteit in de baan. Inmiddels een ster is eigenaresse Laura en Renate Roding. Laat ze Aukje ook presenteren in de menssport, de dressuursport, als ook in de tuigsport. En Aukje dus vanavond weer in de jubileumshow actief. Dat was heel informatief van Esther en mooi dat het publiek de piste in kwam. Top gedaan Esther, bedankt. En we gaan alles in gereedheid brengen, dames en heren, voor alweer een tweede bezichtiging. Maar we hebben een minuutje of 18 pauze nu. Het loopt gesmeerd, moet ik zeggen. Als een geolied team. We zitten mooi op de tijd, we lopen zelfs iets voor. Dus als u nog even wilt shoppen bij de standhouders in het Stroodorp, het kan nu nog. Tot zo dadelijk. Ja, en de firma Koopmans heeft altijd wel een gezellig muziekje klaarstaan. Jeroen, knal hem er eens even in. U hoort het Friese paard. Ik hou er zo van. Heel onverwacht kwam ik je tegen. Oh mijn God, viel bijna van mijn brug. Maar dit kan toch echt geen toeval wezen. Nu kan mijn avond niet meer stuk. Het lijkt alweer een hele tijd geleden
Het is net meer geliefd. Ik zag weer al de beelden, maar dan staat er net meer wist. Is daar een grote leegte? Ik viel een groot gemis. Het lijkt het krijt dat ik daar weer heren ken. Het lijkt het krijt dat ik in verliezen ben. In het hart van mijn gevoel zal ik daar niet vergeten. In het hart van mijn gevoel bestaat bij mij. Ik denk waarom en ik voel dat dit bij mijn relatie komt. Vanaf de eerste dag. De woorden uit die brief staan in mijn holskraam. Ik kwam je terug te jaren, net heb ik verdraan. Zoals er in mijn boeken jaagt, omdat hij tekent doet. Dan schil ik naar de lucht, tussen de wolken wordt het lucht. Het lijkt het krijt dat ik daar maar heren ken. Het lijkt het krijt dat ik in verliezen ben. In het hart van mijn gevoel zal ik daar niet vergeten. In het hart van mijn gevoel bestaat bij mij. Ik denk waarom en ik voel dat dit bij mijn relatie komt. Vanaf de eerste dag een soort van verdriet naar de hemel op me vallen. Om daar weer op te krijgen is niet maar te vallen. In het hart van mijn gevoel zal ik daar niet vergeten. In het hart van mijn gevoel bestaat bij mij. Ik denk waarom en ik voel dat dit bij mijn relatie komt. Vanaf de eerste dag. Vogels die verdwalen als de wind ze niet komt halen, vliegen in een lange rij, onverwachts aan mij voorbij. Heb ze niet op tijd zien komen, was weer half aan het dromen na
zoals ik dacht. Weet je wat het is? Ik heb geen goede moves, maar zie je niet dat... Tijd gaat snel, mensen. Lekker muziekje van de jongens van Kopmans. En wij gaan de draad zo dadelijk weer oppakken. Tweede bezichtiging, Jonge Hengsten. We hebben nog 4 groepen te beoordelen vanmiddag voordat we doorgaan met die prachtige jubileumshow die vanavond om 8:30 weer gaat beginnen. Ja, en morgen de dag van het jaar op Fries paardengebied. Morgen de hengstenkeuring met al die goedgekeurde stamboekhengsten. We gaan er met z'n allen hopelijk weer een heel mooi feestje van maken. En kijk nou eens hoe mooi de hal is aangelicht. Top. En de show, we hebben al heel veel goede reacties gehoord. Vanavond weer genieten van het Friese paard in de jubileumshow. 145 jaar KFPS. En ik zie Harm van der Meulen alweer paraat daar bij de ingang. Harm die doet zijn best weer met zijn toppers, ringmeesters om alles perfect te laten verlopen. En dat loopt allemaal heel ontspannen dit jaar, dat mag ik wel zeggen. We gaan zo dadelijk genieten van een aantal jonge hengsten. Onze ringmeesters Rijn Hettinga, Pieter Landheer, Harm van der Meulen zullen ervoor zorgen dat we zo dadelijk weer aanvoer hebben. Wanneer het gaat om groep 9 hebben nakomelingen van de hengsten Tiede 501 en Ime 507. Daarna hebben we nog een groep met Waander 5112, Ouwert 514. En als we dan weten welke hengsten aangewezen worden voor de voorrijdagen, hebben we daarna weer een huldiging. De lichten aan. Juryleden paraat. Piet Bergsma, Corrie Terpstra, Ellen van Gastel. En de eerste hengst komt binnen. Mooie timing. U weet het, samen met mediapartner Omroep Friesland is de keuring van vandaag de hele dag ook te volgen via de website van Omroep Friesland. En dat in 5 talen, naast het Nederlands ook in het Duits, vertaald door Lisa Wekman. Engels, vertaalster Kelly Verbeem. In het Spaans met Christel Jongschaap. En in het Frans met Karin Faumont en Siska de West. Morgen de hengstenkeuring ook te volgen in de mooie Friese taal via de tv-zender van Omroep Friesland met Gerrit de Boer en Henk Dijkstra. Zij zullen deze dag weer voorzien van de commentaar. Ja, onze voorbrengers, aanjagers, die doen het perfect. Die weten precies hoe het moet. Loopt zeer gedisciplineerd. Piet Bergsma heeft gisteren ook al mooie woorden gericht tot de mensen die de hengsten voorbrengen. En we gaan beginnen in deze groep met catalogus nummer 44. Mooi, alle informatie ook in beeld. Nummer 44, 44. De hengst Riekes, geboren op 5 mei 2021. Als zoon van Tiede 501. Tiede is zelf een zoon van Alwin 469. Moeder van deze hengst is de stermerrie Wanda Mintje K. En stamt af van Pier 448. Hengst is gefokt bij PJM Willem Strijbos in Grashoek. En de eigenaar A. Luttikhuizen in Kootwijkerbroek. Tiede 501, Pier 448. En dan de bloed van Leffert 306.
just as well. My spoil of needs, wipe you to the hair. Life is no fairy tale, and one day you will know. But now you're just a child. I'll stay here and let you go. Zichting nummer 2 van catalogus nummer 47. Nummer 47. 47, 47, Sikke van het Sarabos. Geboren op 30 april 2021, zoon van Tide 501. Moeder Sjoertje van Sarabos, een stermerrie van Hartse 425. De fokker PH Seidsma in Gerkersklooster. Eigenaar J.J. van der Meulen in Haskerhorne. Tide 501, dan Hartse 425 en Leffert 306.
Tweede bezichtiging van hengstnummer 48, catalogus-nummer 48 nu, 48, 48, 48, Picus is de naam. Sterhengst van 12 mei 2021, ook van Tide 501. Moeder is Jitske Frederik H., een stermerrie van Brandes 345. Hengst is gefokt door S. Haveman uit Noordbergen. En in eigendom van S. van de Veen in Rottevallen. Tide 501, Brandes 345 en dan Leffert 306. Nummer 48 mag zijn presentatie stoppen, want hij is niet rad. We zien hem terug op de nakeuring.
Hengst nummer 259 maakt zijn opwachting voor de jury nummer 259. Nummer 259, 259, 259, Siebe van Pankoeken. Geboren op 16 februari 2021 als zoon van Ime 507. Ime is weer een zoon van Challe 454. Moeder van dit paard is de sterpreferente Mary Nelly. Nelly is een dochter van Ulbert 390. Fokkereigenaar O. Leijendekker uit Witmarsum. Ime 507, dan Ulbert 390 en daarachter Feitse 293. just out to find the better part of me. I'm more than a bird, I'm more than a plane, I'm more than some pretty face beside a train. It's not easy to be me. Wish that I could cry for
Hengstnummer 314 in de tweede bezichtiging. Catalogusnummer 314. De Henk Sietse van Charlie Hoeve. En die is geboren op 30 april in het jaar 2021. Vader Ime 507. Moeder is Renske van Charlie Hoeve. Een stermerrie van Sipke 450. Fokker, eigenaar M. Alberts in Rotstergaast. Ime 507, dan Sipke 450 en Olof 315.
I met you just the other day, and you helped me find my way, feeling the harmony grow. I wish I found you a long time ago. Now I don't need to wonder anymore. Beoordeling van hengstnummer 313. 313. 313, 313, 313, Pax van de Rijwij, sterhengst van 5 april 2021. Betreft ook hier een zoon van Ime 507, uit de merrie Orchidee Roske Blomke B. Dat is een stersportmerrie van Torben 466. Hengst is gefokt en in bezit van I. de Vries uit Oosterwolde. Ime 507, Torben 466. En dan Dordtsen 420. Nummer 313 mag ook stoppen, want het is niet helemaal rad. Naar de nakeuring.
Laatste hengst in deze groep is hengst nummer 115. 115. 115, 115, Prime Perquemange. Sterhengst van 3 maart 2021. Vader Ime 507. Moeder Neltje F. Een kroonpreferente prestatiemerrie van Jasper 366. Gefokt in Denemarken bij Lisbeth Schachtschabel. Eigenaren Randy en Stefan Thoomsen uit Gladvelden. Ime 507, dan Jasper 366 en dan Remmelt 323. Born in Denmark, de nummer 115. Dat waren ze, mensen. Op 2 na komen hengsten weer terug. 2 hengsten doorverwezen naar de nakeuring. Kom weer terug, de hengsten gedeeld in de groep nummer 9.
Hengst de Keuringcommissie neemt plaats achter de tafels. We gaan naar de uitslag van groep 9. Ja, dankjewel. Nummer 44, een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Zou iets meer neklengte mogen hebben. De hals komt wat diep uit de borst, is ook wat zwaar. Heeft een sterke bovenlijn, kruis is voldoende van lengte. Het paard heeft een lang voorbeen dat goed onder het lichaam staat. Het achterbeen is wat sabelbenig. Het paard zou in stap wat meer ruimte mogen pakken en ook wat meer spronggebruik daar mogen hebben. In draf is het paard voldoende opwaarts, maar zou hij wat meer het voorbeen mogen uitleggen en mist daar ook in iets souplesse. Gaat niet door naar de voorrijdagen. Nummer 47, een paard met een edel hoofd, heeft een lange hals die goed geplaatst is. Een schuin schouder, ook een voldoende sterke bovenlijn. Het kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Het paard heeft goed hard en droog beenwerk. Het paard wat ruim en krachtig stapt. In draf is hij opwaarts, heeft hij veel souplesse en ook veel ruimte. Die gaan we proberen op de voorrijdagen. Nummer 259. Een paard wat iets meer beenlengte zou mogen hebben. Het blijft ook wat in het vierkantsmodel. Heeft een voldoende edelhoofd. Ook een hals die voldoende van lengte is. Ietsje zwaar en diep uit de borst. Het schouder ligt er goed in. De rug zou ietsje sterker mogen zijn. Het kruis is lang, maar ietsje hellend. Het pijpbeen aan het voorbeen zou ook iets meer lengte mogen hebben. De stap is hij wat te schuiverig en dan zal hij iets meer zijn benen moeten optillen en ook iets meer ruimte mogen pakken. In draf blijft hij wat neerwaarts, maakt hij wel front, maar mag meer souplesse en zou het meer moeten onderbrengen. Gaat niet door naar de tweede ronde. Nummer 314 zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn. Heeft een lange hals die wel goed geplaatst is. Heeft een schuin schouder. Heeft ook een sterke bovenlijn. Kruis is wat kort en wat hellend. Paard wat in stap voldoende ruim is. En ook zou hij daar iets meer spronggebruik mogen hebben. In draf blijft hij opwaarts. Het achterbeen zou iets meer onder het lichaam mogen plaatsen. Maar we gaan hem toch wel proberen op de voorrijdagen. Nummer 115, een paard met een edelhoofd. Zou iets meer nek mogen hebben. Een hals die goed geplaatst is. En ook een voldoende sterke bovenlijn. Kruis is ook voldoende van lengte. Het paard is wat kortbenig, zou iets meer beenlengte mogen hebben, maar is nog in de groei, denk ik. De stap was ruim en ook krachtig, goed door het lijf gestapt. In draf is hij opwaarts, heeft hij ook een heel goed achterbeen gebruikt, dat hij goed onder zijn lichaam zet. Dus we gaan hem ook proberen in de voorrijdagen. Ja, en de Deense fans op de tribune die leven mee. Mooi. De oogst uit groep 9 ziet er als volgt uit. 47, 115 en 314 door naar de voorrijdagen. Hengsten komen zo dadelijk terug naar de volgende groep. Want we gaan naar groep nummer 10. Dan zijn we bij de nakomelingen van de Waander 512 en Auwert 514.
zijn aangekomen bij groep 10, tweede bezichtiging hengsten. Hebben dus al een heel traject achter de rug in Harieg. Begon dat eind vorig jaar. Bezichtiging op de harde bodem, bezichtiging in de kooi. 350 hengsten zo ongeveer. Van 100 doorgewezen zijn naar Leeuwarden. En deze tiende groep beginnen met nummer 203. 203, Sound Dry 203. Rechts van de Polen. Geboren op 7 februari 2021, een zoon van Baander 512. Uit de merrie Afke van de Polen, een sterdochter van Uldrik 457. Gefokt bij PM Annema Hoekstra, Hoornsterzwaag. Eigenaar stoeterij Friese Visser. Mevrouw MC Veuring in Drachten. Baander 512, dan Uldrik 457 en Onne 376.
Nou, meteen al enthousiasme bij het begin van deze groep 10. Mooi om te horen. En we gaan verder. Toch de dag van de jeugd hier. Jonge jaargang hengsten die een opwachting maken. Tweede bezichtiging. Morgen hebben we veel actie van het team van Jong KFPS. Gaan ons ook ondersteunen bij huldigingen, bij prijsuitreikingen. Alles met oog op de toekomst. Wie de jeugd heeft, heeft de toekomst. Mensen van het Jong KFPS kunnen ook op dat gebied weer ervaring opdoen. Maar ook in de toekomst mensen moeten blijven houden die dit soort evenementen blijven organiseren en ondersteunen. Morgen dus veel inzet ook van het Jong KFPS. ...199 in de keuringsbaan. 199, 199, 199. De hengst Piet van Goldseehof. Geboren op 29 juni in 2021 als zoon van Wander 512 uit de merrie Djoeke van Kippenburg. Kroondubbel A-merrie van Marcus 491. De fokkers C en A Mangwet in Nouders in Oostenrijk. Wander 512, dan Marcus 491 en dan Andries 415. Gezüchtet in Österreich. Nummer 139, ook naar de nakeuring, helaas niet Elmarat.
Hengstenkeuringcommissie gaat kijken naar hengst nummer 209. 209 opgesteld. 209, 209, Quinn van Prijs. Geboren op 26 februari 2021, zoon van Wander 512, uit de merrie Boukje van Berlsum, een stermerrie van Johannes 484, de fokker Thomas Prijs uit Kevelaar, en als Duitsland dacht ik, eigenaar Sloeterij Friese Visser en mevrouw MCL Veurink uit Drachten. Wander 512, maal Johannes 484, maal Olof 315. You got a lot of nerve to say you are my friend. When I was down, you just stood there grinning. You got a lot of nerve to say you got a helping hand to lend. You just want to be on the side that's winning. You say I let you down. You know it's not like that. If you're so hurt, why then don't you show it? You say you lost your faith, but that's not where it's at. You had no faith to lose, and you know it. I know the reason that you
oordeling in de tweede bezichtiging van hengst nummer 230. Nummer 230 opgesteld. Nummer 230, 230, Salomo van Bruningwiek. Geboren op 26 juli 2021. Ook een zoon van de hengsten Wander 512. Uit de merrie Heike, een sterdochter van Fabe 348. De fokker en eigenaar J. Op de Hoek uit Tjerkgaast. Wander 512, dan Fabe 348 en Karst 362. Nunca pude imaginar que por un beso tú llegaras a cambiar así mi vida. Conocerte trastornó mi pensamiento y yo apenas lo creía. No he podido descansar con tu recuerdo y me encuentro solo en mi melancolía. El creer que soy aún parte de tus sueños me devuelve la alegría. Mientras yo te amaría.
porque sé que no me quedan esperanzas. Es bonito imaginar cómo sería si me dieras ese amor que me hace falta para consolar mi herida. Necesito para continuar viviendo, engañarte pensando la mentira de pensar que soy el dueño de tus besos y que tengo tus caricias. Hengstnummer 228. Catalogus-nummer 228. Sidon W. is de naam. Geboren op 19 mei in het jaar 2021. Als zoon van Wander 512. Uit de merrie Reza van de Stoven. Een sterdochter van Timon 456. De fokker A. Wink in Elahuizen. Eigenaar stoeterij Friese Visser, mevrouw MCL Veurink Drachten. Wander 512, Timon 456 en Jacob 302.
is niet te geloven, van zwart als een roos is, tot blauwer dan blauw als een nacht. De zon hangt voortdurend verliefd om haar heen, en de maan laat haar nooit een seconde alleen. Een woord van haar lippen, telkens weer van de grond. Hengstnummer 234. 234 opgesteld. Nummer 234, 234, Sven K. Geboren op 1 maart 2021 als zoon van Auwert 514. Auwert op zijn beurt is weer een zoon van Johannes 484. Deze hengst is gefokt uit de merrie Zoe K, een model sport, dubbel A-merrie van Bartele 472. En de fokker-eigenaar H. Kuiper Oosterend. Zo even de bloedlijnen nalopen. Auwert 514, Bartele 472 en Beert 411.
In de keuringsbaan hengstnummer 247, betalingsnummer 247, nummer 247, nummer 247, le nummer 247, de hengst Friso SR. Is van 4 april 2021, zoon van Auwert 514, uit de stermerrie Vayen SR. Zoon dochter van Torben 466, fokker SJ Ruiter in Nijbeets en in eigendom van de familie Tank uit Vragender. Auwert 514, dan Torben 466 en Teunis 332.
Dan zijn we gekomen bij de laatste hengst van groep 10. En die vinden we in de catalogus omschreven onder nummer 236. Nummer 236. Nummer 236. 236. Le numéro 236. Rink van de Kadiek is de naam. Geboren op 9 april 2021. Eveneens een zoon van Auwert, 514. Uit de merrie Dana van de Kadiek. Een kroonsportpreferente dochter van Maurits, 437. Fokker-eigenaar H. de Boer, Sint-Johannesga. Dus Auwert 514 maal Maurits 437 en Erik 351. Ja, en dat waren de hengsten uit groep 10, de nakomelingen van Waander 512 en Auwert 514 hebben een opwachting gemaakt voor de hengstenkeuring. Commissie, het oordeel wordt geweld zo dadelijk. Maar eerst een lekker muziekje bij binnenkomst van groep nummer 10. Na de bekendmaking, de huldiging van de aangewezen hengsten van de groepen 9 en 10, compleet met fokkers en eigenaren.
Hengstkeuringscommissie neemt de positie erin achter de tafels. En dat is voor mij altijd een teken dat ze eruit zijn. We gaan luisteren naar de voorzitter Piet Bersma. Hij komt met de uitslag van groep nummer 10. Groep nummer 10. Nou, dan gaan we met nummer 203 van start. 203 heeft een voldoende edelhoofd, heeft een lange hals die iets dieper uit de borst komt. Wel een schuin schouder, ook een sterke bovenlijn. Kruislendenpartij zou misschien ietsje sterker aangesloten kunnen zijn. Heeft een lang kruis, wat ook goed van ligging is. Paard is ietsje neerwaarts, wel een lang voorbeen. Heeft goed achterbeen. De stap was ruim en krachtig. In draf is hij opwaarts, heeft hij veel voorbeen en ook veel buiging. We gaan hem proberen bij de voorrijdagen. Dan hebben we nummer 209, een hengst die voldoende edel in zijn hoofd is. Dan heeft hij een lange, iets zware hals die wat diep uit de borst komt en ook wat horizontaal is. Heeft een voldoende sterke bovenlijn. Kruis is ietsje hellend, wel voldoende van lengte. Paard is week gekoot aan het voorbeen en behoorlijk sabelbenig. In stap mist hij wat kracht en zou hij wat meer afdruk mogen hebben. In draf is hij opwaarts, heeft hij wel een goed achterbeen en kan goed schakelen. Het paard gaat niet door vanwege kwaliteit beenwerk. We hebben nummer 230, een paard dat voldoende edel in zijn hoofd is. Zou iets meer halslengte mogen hebben. Het schouder ligt er goed in, is schuin, heeft veel schoft. De bovenlijn is voldoende sterk, ietsje gedreven op de lendenpartij. Het kruis is voldoende van lengte, ook goed van ligging. Het paard zou iets meer voorbeenlengte mogen hebben. Is wat stijl gekoot aan het achterbeen. In stap is hij wat kort en wat gehaast. In draf mist hij wat ruggebruik en zou hij wat taktmatiger mogen zijn. Gaat niet door naar de voorrijdagen. Nummer 228. Een paard met een voldoende edelhoofd, ietsje zwaar in die hals, heeft ook een lichte onderhals. Goede schouderligging, schuin schouder en lang schouder. De rug is voldoende sterk, het kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Het voorbeen zou iets meer lengte mogen hebben, is ook iets week gekoot aan het voorbeen. Paard wat nog in de groei is, hij is nog iets neerwaarts gebouwd. De stap is voldoende ruim. Zou daar wel iets actiever in mogen zijn. In draf is hij opwaarts, heeft hij veel buiging en ook veel spronggebruik en ook veel ruimte. Vandaar dat hij ook meegaat naar de voorrijdagen. Nummer 234 is een paard met een edelhoofd, heeft een voldoende lange hals. Die goed geplaatst is. Het schouder ligt er goed in, een lang schouder. De rug is voldoende sterk. Het kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Het paard heeft een iets kort voorbeen, zou wat meer lengte in dat voorbeen mogen hebben. Heeft een goed gesteld achterbeen. In stap is hij ruim en actief. In draf is hij opwaarts, heeft hij ook veel buiging en ook veel kracht in die draf. Dus we gaan hem ook proberen bij de voorrijdagen. Nummer 247 is een hengst met een sierlijke beleiding. Heeft een edelhoofd, heeft voldoende halslengte, zou iets meer nek mogen hebben. De schouder ligt er schuin in, ook voldoende van lengte en sterk in de bovenlijn. Kruis is ook voldoende van lengte. Het paard zou wat correcter in het voorbeenstand mogen zijn. De stap zou je ook wat meer kracht mogen hebben en ook wat meer tact daarin die stap. In draf is hij opwaarts, heeft hij wel een goed voorbeengebruik. Maar dan mist hij de souplesse in de bovenlijn en zou je ook meer moeten onderbrengen. Gaat niet door naar de voorrijdagen. Nummer 236. Een
paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Zou iets meer neklengte mogen hebben. De hals is voldoende van lengte, heeft een lichte onderhals. De schoft heeft een goed ontwikkeld schoft. De rug is voldoende sterk. Op een lendenpartij zou je misschien ietsje sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte, ook goed van ligging. Paard is licht hol in het voorbeen en sabelbenig. In de stap is hij voldoende ruim. Zou hij iets meer tact mogen hebben en de afloop van het voorbeen zou iets correcter mogen zijn. Datzelfde in draf is hij voldoende ruim, ook voldoende opwaarts. Maar ook de bewegingsafloop van het voorbeen moet wat correcter zijn. Gaat ook niet mee naar de voorrijdagen. En dat betekent, dames en heren, uit groep 10, 3 hengsten naar de voorrijdagen. Nog even herhalen, nummer 203, 228 en 234. 6 hengsten keren terug, 3 uit groep 9 en 3 uit groep 10. We gaan naar de huldiging van de fokkers-eigenaren die bij deze hengsten horen. Kom erbij, zou ik zeggen, kom alvast deze kant op. Namens bestuur, adviseur Jan Ramakers en adviseur Detlef Elling die hier de bloemen weer gaan overhandigen. Lintendames met de linten en de bloemen komen er weer de baan in. Altijd een feestelijk gezicht. En wij zijn in afwachting van die hengsten die een etappe door mogen naar de voorrijdagen later dit jaar. De dames staan al paraat. Ronnie van Asma van de Tol en Rita Reinga assisteren ons ook vandaag weer. Fokkers, eigenaren, kom erbij voor de huldiging. Daarom willen we liefst geen jeugd erbij betrekken. En maximaal 2 fokkers, 2 eigenaren per hengst in de baan, want de hengsten zijn nog jong. Kunnen zo weer dingen gebeuren die we niet kunnen voorzien. Ja, Tom, bedankt. We gaan de hengsten even opstellen. Nogmaals, fokkers-eigenaren van de hengsten die een ronde verder mogen naar de voorrijdagen. Kom erbij. Lopen ze nog even na. Te beginnen bij nummer 47, de hengst Sikke van het Sarabos. Is van de Tide 501 Malhartse 425. Fokker PH Seidsma in Gerkesklooster. J.J. van der Meulen, Haskerhorne, eigenaar van de nummer 47. 115 Prime Bikkemoze van Ime 507 maal Jasper 366.
Gefokt in Denemarken door Lisbeth Schachtschabel. Randy en Stefan Thompson uit Bladvelden, de eigenaren. En daarnaast de 314. 314 is Sietse van Charlie Hoeve, zoon van Ime 507. En de Manny van Sipke 450. Fokker, eigenaar M. Alberts in Rotstergaast. En dan de hengsten uit de 10e groep, nummer 203. Rijntse van de Polen, zoon van Wander 512 maal Uldrik 457. Gefokt bij PM Annema Hoekstra, Hoornsterzwaag. Eigenaar stoetbedrijf Liese Visser, mevrouw Veuring in Drachten. Nummer 203. Gaan we naar 228, de hengst Sidon W. Van Wander 512 maal Timon 456. Gefokt bij A. Wink uit Elahuizen. Ook in bezit van stoetbedrijf Liese Visser, mevrouw MCL Veuring Drachten. En tot slot de nummer 234, Sven K. Auwert 514 maal Bartele 472. Fokkers eigenaren H. Kuiper in Oosterend. Proficiat. Namens het bestuur dus Detlef Elling en Jan Raarmakers, onze adviseurs van het bestuur. Hangen de lint aan, reiken de bloem uit. Feestelijk moment voor de mensen achter deze hengsten. En we maken er nog even een mooi plaatje van. Natuurlijk ook felicitaties van Piet Bergsma, van Corrie Terpstra en Ellen van Gastel. En dan hebben we zo dadelijk nog 2 groepen te gaan. En dan gaan we richting de jubileumshow. En voor je het weet is het alweer de laatste dag van de hengstenkeuring van het KFPS. We kijken uit naar de zaterdag. Met het weerzien, met oude bekenden. Al die parels uit het stamboek, dames en heren, komen hier morgen in de baan. Nou, zover is het nog niet. We hebben nu de parels voor de toekomst. Ja, als de foto's gemaakt zijn en Harm van der Meulen die loopt de rij alweer even na, dan gaan we rustig in stap zodat ik de baan verlaten. Ook daar houden de rust in de keuringsbaan. Fokkers-eigenaar keren terug, bloem in de hand, grote lach op de gezichten. Dit is jullie moment, zeg ik altijd maar, en zo is het ook. Gefeliciteerd. Meneer Van der Meulen, ik denk dat we kunnen, hè? Ja, zie je wel. We gaan in stap de baan verlaten. Prachtige collectie hengsten. Veel succes bij de voorrijdagen. Eerste voorrijdag. Doe het even uit mijn hoofd. 14 juni aanstaande. Spannend.
Groep 11, nakomelingen van de Wieboud 511 en Howard 514. Feestelijk jaar, jubileumjaar, 145 jaar KFPS. Als highlight op de vrijdagavond de jubileumshow. Maar voordat het zover is, nog 2 groepen jong hengsten. Hengsten voor de toekomst maken vandaag hun opwachting hier in de 2TC Expo in Leeuwarden. We zijn toe aan groep 11. Elfde groep hengsten, nummer 179 in de keuringsbaan. 179, dames en heren. 179, 179, Rienk van de Pusterwij. Geboren op 18 februari 2021, zoon van Wieboud 511. Zijn beurt weer een zoon van Torben 466. Kijken we naar de moederlijn, zien we de merrie Lieke Francine K. Ster triple A, dochter van Reinder 452. Hengst is gefokt bij I. Hoekstra, Sir Harsum en de eigenaar Age Okkema, Sigus Bouwde. Dus Wieboud 511, maal Reinder 452, maal Feitse 293.
Hengstnummer 180, 180, 180, 180, 180. Richard Udewester 1, geboren op 16 maart 2021. Eveneens een zoon van Wieboud 511. Moeder is Vicky van Stal-Linden, stermerrie van Wikke 404. Fokker-eigenaar AFPW Kamminga de Wester 1. Afstamming nog één keer herhalen. Wieboud 511, dan Wikke 404 en Onne 376.
Overigens groot respect voor onze monsterknechten die het magistraal doen ook vandaag weer. Met hun aanjagers een hecht team vormend. We gaan door met de volgende hengst, dames en heren. Groep 11, tweede bezichtiging hengsten. Dan hebben we straks nog de laatste groep, groep 12. Dan zit het dagprogramma erop en gaan we ons richten op de prachtige jubileumshow van vanavond. Hengst nummer 241. 241 opgesteld. 241, 241, 241. Raoul W. van de Vixen. Geboren op 6 mei 2021. De vader is Auwert 514, de zoon van Johannes 484. Moeder Wijse Dame W. van de Vixen, een kroon dubbel A-merrie van de hengst Pier 448. Fokker, eigenaar R.E. Wijnstra in Daarle. Dus Auwert 514, dan Pier 448 en Jelke 367.
Overigens, dames en heren, tot op dit moment zijn 38 hengsten die gisteren te bewonderen waren en vandaag 38 hengsten tot nu toe uitgenodigd voor de voorrijdagen. Hengstencommissie gaat kijken naar hengst nummer 243. Nummer 243 opgesteld. Number 243. De nummer 243. De nummer 243. Bert W. Damben. Hengst geboren op 12 mei 2021. Ook een zoon van Auwert 514. Moeder is Wolkje Wille T. Een sterrenmerrie van Schalke 397. Fokker-eigenaar Euro Le Frison Damben in Ménitrol in Frankrijk. La France. Auwert 514, dan Schalke 397 en Harmen 424. Sit down, listen, 'cause I got something on my mind. I know you're not the talking kind. You build a castle that no one ever gets to see, and it's getting kind of lonely. The million
just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Pardon the way that I stare. There's nothing else to compare. The sight of you leaves me weak. There are no words left to speak. But if you feel like I feel, please let me know that it's real. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. We gaan naar de beoordeling van catalogus nummer 264. Nummer 264, nummer 264, nummer 264, le nummer 264, Rense uit de Wester 1. Geboren op 25 maart van het jaar 2021 als zoon van Auwert, 514, uit de stermerrie Annegien, een dochter van Jerke, 434. Gefokt bij AFPW Gamminga in de Wester 1. Eigenaar P&M Tank uit Vragender. Auwert 514 maal Jerke 434 maal Heinze 354. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. From the sand you hear the happy sound of a carousel. Ooh, you can almost taste the hot dogs and French fries they sell. On that boat, down by the sea, yeah. All back to my baby.
Presentatie van hengstnummer 277. 277. 277. 277. 277 Sander B. Geboren op 15 mei 2021. Eveneens een zoon van de Auwert 514. Moeder is Jolien B. Een sterdubbel aanmerking van de hengst Uldrik 457. Gevolgd bij LHM Beurtenhof Art Onna. En in bezit van stoelrij Galloper in Berkel en Rode Reis. Auwert 514, dan Uldrik 457 en Onne 376.
In deze 11e groep nog 2 hengsten te bewonderen. Dit is hengst nummer 283. 283 Outdoor-catalogus. 283, 283. De numéro 283, Redmer van Penjum. 17 maart 2021 geboren. Ook een zoon van Auwert, 514. Uit de stermerrie Hanna van de Meikade. Dat is een dochter van Jerke 434. Fokker G. Gideon in Pingjum. Eigenaar T.J. Bosma uit Kollemer Zwaag. Auwert 514, dan Jerke 434 en Hengse 354.
Laatste in groep 11, hengstnummer 284. 284, 284, 284, 284, Sanko Ven. 21 juni 2021 is de geboortedatum. Afstamming, vader Auwert 514, moeder Wietske Janneke B, stermerrie van Epke 474, fokker A.P. van de Ven in Vinkel en de eigenaar J.J. van de Meulen junior uit Jouwen. Auwert 514 maal Epke 474 maal Erik 351. Boeiende, interessante dag, dames en heren. Dag van de tweede bezetting KNPS hengstenkeuring. Hengsten ingedeeld in groep 11. Komen nog een keer binnen. Met een mooie muziek erachter van de firma Koopmans. De entree van groep nummer 11. Zo dadelijk de bekendmaking. We hebben nog 1 groep te gaan.
Ja, de jury is eruit. Hengsten worden opgesteld door ringmeester Harm van der Muiden. Dames en heren, spannende momenten weer. Voor welke hengsten gaat het doek vallen en welke hengsten gaan een etappe verder? We gaan het vernemen van de voorzitter van de hengstkeuringscommissie, die mede namens Corrie Terpstra en Ella van Gastel de uitslag bekend maakt. Het woord aan Piet Bergsma. Ja, dankjewel. Ik begin met nummer 179. Een paard met een voldoende edelhoofd. Heeft een lange hals die iets diep uit de borst komt. Heeft een goede schouderligging, ook een lange schouder. In de rug zou hij ietsje sterker mogen zijn. Kruis is lang, maar ietsje hellend. Heeft ook een lang voorbeen. Paard wat makkelijk stapt, ruim en goed door zijn lichaam. In draf was hij opwaarts. Heeft hij een krachtig achterbeen, is ietsje gehaast in die draf, maar we gaan hem toch wel proberen in de voorrijdagen. Nummer 180 zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn. Heeft ook een voldoende lange hals die ietsje horizontaal is. Heeft een sterke bovenlijn. Kruis zou iets meer lengte mogen hebben. Ook in het voorbeen zou iets meer lengte mogen hebben. Paard wat correct op het achterbeen is. In de stap zou hij wat iets meer ruimte mogen hebben. Wel voldoende taktmatig. In draf blijft hij iets neerwaarts, maar wel voldoende buiging. En heeft hij ook voldoende souplesse. Het paard is relatief laag verwant, 16,9. En heeft een index voor bloedspreiding 105, dus we gaan hem proberen bij de voorrijdagen. Nummer 241. Ook een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Zou iets met neklengte mogen hebben. Heeft een hals die goed geplaatst is. Ook een schouder die lang en ook schuin is. Heeft een sterke bovenlijn, ietsje gedreven op een lindenpartij. Goede kruisligging, ook voldoende van lengte. Paard zou misschien iets meer voorbeenlengte mogen hebben, is nog wat neerwaarts gebouwd. Is ook iets sabelbenig. In stap is hij voldoende ruim en ook actief. In draf blijft hij iets neerwaarts, maar heeft hij veel buiging in het achterbeen. En hij gebruikt het achterbeen goed, gaat goed naar voren. Dus we gaan hem ook proberen in de voorrijdagen. Nummer 243. Paard met een voldoende edelhoofd zou iets meer halslengte mogen hebben. Het schouder is voldoende van lengte en ook goed van ligging. Paard valt wat achter het schoft weg. Is voldoende sterk in de rug. Kruislendenpartij zou ietsje beter aangesloten mogen zijn. Het kruis is voldoende van lengte, maar iets hellend. Ook het voorbeen zou iets meer lengte mogen hebben. Het paard zou in de stap is hij voldoende ruim en ook voldoende actief. In draf maakt hij veel front, maar blijft hij wat strak in de bovenlijn en zou hij het achterbeen meer onder moeten plaatsen. Dat gaan we niet proberen, in de voorrijdagen gaat niet door. Ja. Nummer 264. Ook een paard wat voldoende edel in het hoofd is. Heeft ook een veel front. Zou iets meer halslengte mogen hebben. Paard is een goede schouderligging, schuine schouderligging. Zou in de rug ietsje sterker mogen zijn. Ook de kruislendenpartij iets meer aangesloten. Het kruis is voldoende van lengte, maar wat hellend. Ook het voorbeen zou iets meer lengte mogen hebben. Paard zou in stap meer ruimte moeten maken. Hij is wat kort in de stap en is wat week gekoot aan het voorbeen en het achterbeen. In draf is hij wel voldoende opwaarts, heeft hij ook voldoende buiging in het achterbeen, maar vanwege kwaliteit beenwerk gaat hij niet verder. Nummer 277. Een paard met een voldoende edelhoofd.
zou iets meer neklengte mogen hebben, heeft een lange hals die goed geplaatst is. Schouder zou iets meer lengte mogen hebben, heeft wel een sterke bovenlijn. Kruis is voldoende van lengte, ook goed van ligging, heeft een lang voorbeen. Paard heeft ook goed gesteld achterbeen. In stap is hij ruim en stapt hij goed door zijn lichaam. In draf mag hij iets meer souplesse en heeft hij wel voldoende ruggebruik. We gaan hem proberen in de voorrijdagen. Nummer 283. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft een lange hals die goed geplaatst is. Een schuin schouder, ook goed van lengte. In de bovenlijn zou hij misschien ietsje sterker mogen zijn. Het paard heeft ook een heel lang kruis, wat ietsje hellend is. Een voorbeen heeft voldoende lengte, maar is daar wat week gecoacht. In stap maakt hij voldoende ruimte. In draf is hij opwaarts, heeft hij ook maakt hij veel front en heeft hij veel buiging in het achterbeen. We gaan hem ook proberen in de voorrijdagen. Nummer 284 is een paard met een edelhoofd, zou iets meer neklengte mogen hebben, heeft een hals die voldoende van lengte is, ook goed geplaatst, schouder ligt er goed in. In de rug zou het paard wat sterker mogen zijn, vooral de kruislendenpartij zou wat sterker aangesloten mogen zijn. Het kruis is wat hellend, het paard heeft een voldoende lang voorbeen, is nogal wat sabelbenig in het achterbeen. In stap zou hij wat ruimer mogen stappen, wat meer mogen instappen. In draf is hij wat op de voorhand en zou hij meer te dragen mogen komen. Deze gaat niet mee naar de voorrijdagen. Dat betekent, dames en heren, 5 hengsten uit groep 11 die naar de voorrijdagen mogen. Nog even samenvatten, gedalings nummer 179, 180, 241, 277 en nummer 283. We gaan naar de laatste groep. Dan zijn we bij de nakomelingen van Wieboud 511 en Boet 516. Twaalf groepen, tweede bezigde hengsten, in deze laatste groep 6 hengsten ingedeeld. De eerste mag binnen, loopt exact op tijd. Hengstkeuringscommissie gaat kijken naar hengst nummer 187, kadalersnummer 187, 187, 187, 187, Ritske van de Oosterrijn. Geboren op 1 april 2021, dit is een zoon van Wieboud 511
Uit de merrie Saapke van Mitsheide, een stermerrie van de Rindert 406. Fokker, eigenaresse T.E. Langhout Bos. Nog een keer herhalen, afstamming Wieboud 511, dan Rindert 406 en Oege 267.
In de tweede bezichtiging hengstnummer 194. Dadelijk nummer 194. 194, 194, Rinse van het Roosje. Hengst van 2 april 2021 is een afstammeling van Wieboud 511. Uit de merrie Joy RS van Top en Twel. De stermerrie van de hengst Beert 411. Fokker-eigenaar meneer Rosema uit Kootstertille. Wieboud 511, dan Beert 411. En daarachter het bloed van de Brandes 345. That's what this life is about. Tell me and I can't take it with you. Don't try to take this with me. So until then, if you need a place to cry, Joni, if you need to borrow some cash, go ahead and take my keys. Lord knows it's fine as you. I ain't got no problem with you, baby. 'Cause you're alright, Joni.
Opgesteld in de tweede bezichtiging hengstnummer 332. 332. 332 332. Le numéro 332. Keizer. Geboren op 16 maart 2021. Vader Boet 516. Boet zelf is een zoon van Jouwe 485. De moeder is de stermerrie Noor van Visser. Zij is een dochter van Maurits 441. De fokker K. Nielsen in Soets, Denemarken. Danske. En de eigenaar PNM Tank in Vragender. Boet 516, dan Maurits 441. En daarachter Tieme 398. Sing us a song, you're the piano man. Sing us
it's grown, but friend, it hasn't been too long. It wasn't big. I laughed at her when she got mad. The first day that she planted it was just a twig. Then the first snow came and she ran out to brush the snow away. Catalogus nummer 333 opgesteld voor de Hengstenkeuringcommissie. Hengst nummer 333, nummer 333, 333, 333, Pipo van Visser. Hengstgeboren op 7 maart 2021, eveneens een zoon van Boet 516. Moeder is de stermerrie Annemiek van Visser, is een dochter van Alwin 469, fokker-eigenaar TC Visser in Lunteren. Boet 516, dan Alwin 469 en daarachter Standard 447. That she'd been sitting there and crying over some sad, silly, late show. And honey, I miss you. And I'm being good. And I'd love to be with you. If only I could. She wrecked the car and she was sad and so afraid that I'd be mad. But what the heck? Though I pretended hard to be, guess you could say she saw through me and hugged my neck. I came home unexpectedly and caught her crying needlessly in the middle of the day. And it was in the early spring when flowers bloom and robins sing. She went away. And honey, I miss you. And I'm being good. And I'd love to be with you. If only I could. One day while I was not at home, while she was there and all alone, the angels came. Now all I have is memories of honey, and I wake up nights and call her name. Now my life's an empty stage where honey lived and honey played, and love grew up. And a small cloud passes overhead and cries down on the flower bed that honey loved. And see the tree, how big it's grown, but friend, it hasn't been too long, it wasn't big. And I laughed at her and she got mad. The first day that she planted it was just a twig.
In de keuringsbaan hengstnummer 339. 339. 339. Rij 39. 339. Pepijn van Brabantshof. Geboren op 8 april 2021. Ook een zoon van Boet, 516. Moeder is Jitske van Zorg en Genot. Dat is een stermerrie van de drievoudig kampioen Norbert 444. Fokker-eigenaar JGT Vernooy uit Beuzichem. Boet 516 maal Norbert 444 maal Dordtsen 420. Dagprogramma zit er bijna op. Compliment aan alle betrokkenen bij het verloop van deze tweede bezichtiging. Het loopt gespeerd, het loopt prachtig op tijd. We genieten van de jonge jaargang hengsten. Hengsten voor de toekomst. Alles komt een eind, want de laatste hengst van de tweede bezichtiging is binnen. Hierna de bekendmaking. En dan komen de hengsten geselecteerd uit groep 11 en 12 nog een keer terug voor de huldiging van de mensen achter die hengsten, de fokkers en eigenaren.
Catalogus nummer 340 in de Keuringsbaan, nummer 340. 340, 340, 340, Stijn van Skeiendam. Geboren op 7 april 2021. Vader is Boet, 516. Moeder Wietske van het Noordermar. Een ster dubbel A-merrie van Vonger 478. Fokkers, eigenaar en familie van Doren uit Schiedam. Boet 516. Gecombineerd met Vonger 478 en Velle 422. Kijken naar de nakomelingen van Wieboud 511 en Boet 516. Groep 12 keert Israël weer terug voor de bekendmaking van de hengstenkeuring Commissie. Tot nu toe 43 hengsten doorverwezen naar de voorrijdagen. Kijken wat er nog bij gaat komen aan die laatste collectie.
Bewondering ook voor de hengstenkeuringscommissie, waar 2 zeer intensieve keuringsdagen voor Ellen van Gastel, Corrie Terpstra en voorzitter Piet Bergsma. Die laatste gaat nog 1 keer het woord voeren voordat ze zo dadelijk richting de persconferentie gaan in zaal Londen van het WTC. Uitslag van de laatste ronde. Onze laatste groep. Dan vooraf denk ik dat het beter is om een paar mensen even te bedanken. We hebben onze ringmeesters achter de schermen en voor de schermen geweldig werk geleverd, zodat het allemaal heel goed door kon gaan. Bedankt, heren. En verder wil ik iedereen die ons gesteund heeft en ook van raad en daad heeft voorzien bedanken. Ik doe het op deze manier, dan vergeet ik ook niemand. De trainingstallen, jongens, het was vandaag prima weer. Lekker rustig voorgebracht en een paar hengsten die even wat losraakten, maar ik zal niet te veel zeggen. Gisteren zei ik het ook al en toen ging er gelijk eentje los. Maar het was weer prima voor elkaar. En de dames die mij met steun en toeverlaat naast mij, mijn beide collega's, we hebben weer heel plezierig gekeurd en het was gezellig ondertussen, maar ook heel serieus gekeurd. En gelukkig konden we ook heel veel spreiding aanbrengen deze keer. Ik denk dat we daar goed in geslaagd zijn. En we zullen zien wat er in de voorrijdagen weer uitkomt. We zijn heel nieuwsgierig hoe deze dieren zich onder het zadel gaan presenteren. Dat was het voor mij. Bedankt ook jullie als publiek. Het was lekker rustig. En zo hoort het ook te zijn, jonge dieren die we willen keuren. Dan ga ik nu met de laatste groep beginnen, nummer 187. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, ietsje zwaar in de hoofd-halsverbinding. In de rug zou hij misschien ietsje sterker mogen zijn. Het paard heeft voldoende lengte in het kruis, zou iets meer voorbeenlengte, ook helemaal in het beenwerk wat meer lengte mogen hebben. Maar een paard wat heel gemakkelijk stapt, ruim stapt. En in draf, toen verraste hij ons. Hij ging opwaarts, had een heel goed achterbeengebruik. Dus, en ook een hengst die uit veel preferent bloed komt. Met een bloedspreiding van 104. We nemen hem mee voor de voorrijdagen. Nummer 194 is een langgelijnde hengst met een voldoende edel hoofd, zou iets meer neklengte mogen hebben. De hals zou ook iets meer lengte mogen hebben. Schouder ligt er wel goed in, wel voldoende lengte in die schouder. Heeft heel veel schoftontwikkeling en is wat strak in die bovenlijn, vooral op de lendenpartij. Het kruis is voldoende van lengte, ook goed van ligging. Het paard heeft voldoende lengte in het voorbeen. Het achterbeen is wat rechtgesteld. Het paard zou in stap wat ruimer mogen en ook wat taktmatiger mogen stappen. In draf blijft hij wat op de voorhand en zou hij iets meer te dragen mogen komen. Deze nemen we niet mee naar de voorrijdagen. Dan krijgen we nu nummer 332. Een hengst met een sierlijke belijning, een edel hoofd, ietsje zwaar in de hals. Met een sterke bovenlijn, kruislendenpartijen zou ietsje sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte en ook goed van ligging. Het paard heeft een voldoende lang voorbeen. Het paard wat heel makkelijk stapt en ook ruim stapt. En de draf is hij opwaarts, heeft hij veel souplesse en ook goed achterbeengebruik. Gaat mee naar de voorrijdagen. En hij heeft fans. Dan krijgen we nu nummer 333. Ook een hengst die er goed in is gegroeid. Met een sierlijke belijning, heeft ook een edel hoofd. Zou ook iets meer nek mogen hebben. Heeft wel een lange hals. Die ietsje diep uit de borst komt. Sterke bovenlijn. Kruis is iets hellend. Een lang voorbeen. Paard ook wat heel gemakkelijk stapt. Heel ruim en ook veel lichaamsgebruik daarin. In draf is hij ook opwaarts. Heeft hij veel kracht en ook veel souplesse. Gaat ook mee naar de voorrijdagen. Nummer 339 is al een heel groot paard, ook lang gelijnd.
Een voldoende edelhoofd, veel raskenmerken, heeft veel behang. De hals is lang en goed geplaatst, een lang schouder, ook een sterke bovenlijn, gewenste kruisligging. Een paard wat ook heel makkelijk stapt, ruim en actief. En in draf heeft hij heel veel ruimte en opwaarts. Ook deze hengst gaan we meenemen naar de voorrijdagen. Nummer 340. Een paard wat misschien iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft wel voldoende halslengte, zou iets meer nek mogen hebben. Het schouder heeft voldoende lengte en is ook goed van ligging. Een sterke bovenlijn. Kruis is lang, maar iets hellend. Het voorbeen is voldoende van kwaliteit, staat er goed onder. Ietsje week gekoot aan het voorbeen. In stap zou hij iets ruimer mogen zijn. Wel voldoende actief. In draf is hij voldoende opwaarts, heeft hij ook voldoende ruggebruik. En het achterbeen komt voldoende naar voren. Ook deze gaan we proberen bij de voorrijdagen. Mooi resultaat in die laatste groep. Door naar de voorrijdagen nummer 187, 332, 333, 339 en 340. We gaan ze nog een keer binnenhalen samen met de hengsten uit groep 11. Fokkers, eigenaren, kom er weer bij. Verband met de veiligheid, geen kinderen in de baan bij de huldigingen. En maximaal 2 fokkers, 2 eigenaren per hengst. En dat betekent, dames en heren, dat 48 hengsten aangewezen zijn voor de voorrijdagen. Mooi aantal, 48 totaal. Detlef Elling en Jan Raamakers, adviseurs in het bestuur, dames en heren, treden alweer naar voren. We zien de dames Rita Reijga en Ronnie van Asma van de Tol alweer binnenkomen met fraaie bossenbloemen. En de firma Koopmans geeft met de muziek al aan dat de gladiatoren van de toekomst eraan komen. De jaargang 2021, de hengsten uit de groepen 11 en 12. Laatste hengsten worden opgesteld door de ringmeester Harm van der Meulen. We gaan de muziek iets terugdraaien. De fokkers, eigenaren komen erbij. Dan lopen we nog even één keer de rij na. Te beginnen bij de aanwijzing van nummer 179. Rink van de Pusterwij van Wieboud 511 maal Reinder 452. Gefokt bij I. Hoekstra Surhuizen. Eigenaar Age Okkema in Sigerswoude.
Daarnaast nummer 180, Richard U de Wester 1, zoon van Wieboud 511, Maalwikke 404, fokker-eigenaar AFPW Kamminga uit de Wester 1. Nummer 241, Raoul W. van de Pixen, zoon van Auwert 514, Pier 448, fokker-eigenaar R.E. Wijnstra in Daarle. Dan de nummer 277, Sander B. is van Auwert 514, Ulrik 457, gefokt door LHM Beutenhof uit Onna en de eigenaren stoeterij Galloper in Berkel en Roderijs. Dan hengst nummer 283, Redme van Penjum, zoon van Auwert 514, uit de merrie van Jerke 434, de fokker G. Gideon in Pinjum, eigenaar T.J. Bosma, Kolmer Zwaag. Gaan we door met hengsten uit de laatste groep. Dan zijn we bij nummer 187, Ritske van de Oosterrijn. Zijn zoon van Wieboud 511, uit de merrie van Rindert 406, fokker, eigenaar T.J. Langhout Bos in Jelserijm. Dan de nummer 332, Kaiser, vader Boet 516, Maurus 441, gefokt bij K. Nielsen in Soens, the breeder from Denmark and the owner from the Netherlands, eigenaar P&M Tank in Vragender. En de Deense fans die zitten nog altijd met de vlag op de tribune, mooi om te zien. Dan de nummer 333, Pipo van Visser, zoon van Boet 516, uit de merrie van Alwin 469, fokkers-eigenaar T.C. Visser in Lunteren. 339, Pepijn van Brabantshof, vader Boet 516, Norbert 444, fokkers-eigenaren JGT Vernooy uit Beuzigem. En tot slot de nummer 340, Stijn van Skeijedam, van Boet 516, Vonger 478, fokker-eigenaar familie van Doorn uit Schiedam. Nou, proficiat aan al die fokkers-eigenaren. Prachtige collectie, de jaargang 2021. En uiteindelijk na 2 dagen 48 hengsten door naar de voorrijdagen. Nou mensen, nog even een mooi plaatje, mooie herinnering voor later. De bloemen uitgereikt door Detlef Edding, Jan Ramakers. Hangt de lint aan. Mooie rij van hengsten. We gaan eens kijken hoeveel er uiteindelijk richting het Centraal Onderzoek gaan later dit jaar. Ja, mensen lachende gezichten, fokkers-eigenaren omarmen elkaar. Mooi om te zien. Super. Denmark. Congratulations. Nou, daar komen ze nog een keer, dames en heren. Rustig instap, de baan door. Topdag hier, tweede dag van de hengstenkeuring. 145 jaar KFPS. Ja, prachtige reacties van de mensen achter deze hengsten. De dag van hun leven.
Ja mensen, dank u wel voor uw geweldige ondersteuning vandaag. Genieten van de hengsten van de toekomst. En zo was het ook absoluut. Prachtige collectie hengsten hier te zien. En wij gaan de dagprogramma afsluiten. Het is 5:50 bijna. Dat betekent dat we prima op het tijdschema hebben kunnen werken. En ik ga u vriendelijk vragen om allemaal de hal te verlaten. We gaan opruimen, we gaan schoonmaken. En de hal gaat zo snel mogelijk weer open, zodat iedereen weer terug de hal in kan voor de jubileumshow. Maar nu wordt u welkom onthaald bij onze standhouders in het Strodorp. Veel stands daar te vinden, dus veel plezier daar. Maar het is ook tijd voor een hapje, een drankje. Horecavoorzieningen zijn er allemaal hier in het WTC Expo in Leeuwarden.